There'll be bluebirds over the white cliffs of Dover tomorrow. Just you wait and see. There'll be love and laughter and peace ever after tomorrow when the world is free. The shepherd will tend his sheep. The valley will bloom again. And Jimmy will go to sleep in his own little room.
1945, de binnenkomst van de Canadezen. Trace heeft een Canadees, samen in de jeep en dan voor gas. Als het zei dat Engels lang niet mis is, wil ze dolgraag weten waar de kis is. Trace heeft een Canadees, oh wat is dat meisje in de sas. Schitterende meidag. Een défilé op het graf van Piet. Alle vlaggen waren half stok. O, wat een tragedie. Alles vlacht en juicht. Dat ons Holland weer vrij is. En Piet mag het niet mee meemaken. O God, sterkt ons en ook zijn vrouw Annie. Zijn jongen is nog te jong om het goed te beseffen. Een jongen weer, denk ik. Op 5 april 1945, exact een maand voor de bevrijding, wordt een verzetsman doodgeschoten. Niet door de vijand, maar door anderen uit het verzet. Zijn naam, Piet Zwart. Het monument Vrouwen Justitia in Wormerveer. Zij staat symbool voor herstel van recht en rechtvaardigheid voor slachtoffers van willekeur en onrecht tijdens de Tweede Wereldoorlog. Garagehouder Piet Zwart uit Wormerveer is daar een voorbeeld van. Spontane vent waar je als kameraad, als verzetsman op kon vertrouwen voor 100%. Piet Zwart was een uitgesproken leider. Die had een vrij een brede blik, kende de zaak goed. En was de stuwende man van Garage Zwart. Bij Garage Zwart aan plein 13 in Wormerveer worden Opels verkocht en onderhouden. En ze verhuren er bussen. Het bedrijf loopt goed tot de oorlog uitbreekt. Dan leeft iedereen in onzekerheid. Als een van de eerste zaankanters besluit Piet Zwart al in juni 1940 weerstand te bieden tegen de Duitsers. Onder de schuilnaam Piet Zwikker organiseert hij transport voor mensen die naar Engeland willen en helpt hij lokale verzetsorganisaties op te bouwen. Maar voor hem is dat extra lastig, want in zijn bedrijf krijgt hij ook te maken met de nazi's die hun auto in onderhoud hebben of zijn voertuigen willen gebruiken. Een lastig dilemma. Piet Zwart ontwikkelt zich in de loop van de oorlog tot belangrijke verzetsman. Hij is actief binnen het Nationaal Steunfonds, de financier van het verzet, en ook helpt hij de illegale pers. Hij regelt onderduikadressen en hij is de hele oorlog actief voor de ordedienst, de OD. Een organisatie die in het leven is geroepen om Nederland te leiden op het moment dat de Duitsers verslagen zijn. Bovendien vindt een aantal verzetsmensen uit diezelfde KP Piet Zwart verdacht.
Omdat zij in een andere verzetsgroep actief zijn, zijn ze niet volledig op de hoogte van al het werk dat hij doet voor het verzet. Wat ze wel af en toe zien is dat er Duitse auto's worden gerepareerd bij Garage Zwart. En dat maakt hem verdacht. En er speelt nog iets anders. Zwart is een man van stand en veel verzetsmensen binnen de KP zijn arbeiders. Dus er heerst onderling wantrouwen tussen de Zaanse verzetsgroepen. En er is wantrouwen tegen Piet Zwart. Het is vooral de KP'er Dick Bus die de geruchten over Piet Zwart verspreidt, met fatale gevolgen. Een rechter noemt hem na de oorlog een kletsend oud wijf en een jaloerse roddelaar. Als in het voorjaar van 1945 een overval mislukt, zegt een commandant van de KP dat iemand als Piet Zwart de kogel verdient. Twee KP'ers beschouwen dat als bevel om hem te vermoorden. Wat ik hem het laatste gezien heb, dat was in de Insulinelaan bij de garage. Had je van die deuren die open kon trekken, van die overhead deuren. En in zo'n deur zat dan een deurtje, een loopdeur. En daar kwam hij met zijn fiets uit. Ik was in de Insulinelaan. Wat liep ik rond te spelen, ik weet het niet. 'S morgens. En hij gaf me daar een zoen en hij ging weg. Ik zie nog een beeld van die fiets. Je had van die chrome remmen, van die rechte staantjes. En dat denk ik op kindshoogte, maar ik zie bij wijze van spreken dat staantje nog voor me. Piet Zwart vertrekt van plein 13 richting Koog aan de Zaan via de Lage Dijk. Peek Verf loopt toevallig in Koog aan de Zaan en ziet hem aankomen. Maar er fietsen nog twee anderen achter hem aan. Ze fietsen met hem mee. Ze kwamen alle drie dus uit de richting Wormerveer. Hij moet geweten hebben dat die lieden achter hem aan fietsen. Hij wist natuurlijk van de intriges die zich om hem afspeelden. En als je dan merkt dat het lui achter je fietsen, dan voel je dat. Ter hoogte van de Kogersluis in Koog aan de Zaan ziet Peekverf dat de twee achtervolgers Zwart bijna hebben ingehaald. Hij groette me dus en op hetzelfde moment kwamen die twee kerels aanfietsen en één schoot, wie de schoot weet ik niet, en toen viel hij met de fiets die kant op. Al snel blijkt dat het een vergissing is geweest om Piet Zwart te doden. Er komen twee rechtszaken. De eerste door het verzet zelf. Een geheim proces in de Oostzijdekerk waarbij de schutters verbannen worden uit het verzet. De tweede rechtszaak dient na de oorlog. Daar worden KP-commandant Henk Mannesen en zijn meerdere Pieter Visser veroordeeld omdat zij het bevel hebben gegeven om Piet Zwart te vermoorden. Ze krijgen gevangenisstraffen. Dick Bus, die door de rechter een kletsend oud wijf werd genoemd, wordt gezien als aanstichter. Maar dit is niet genoeg om hem te veroordelen. Het was een grote teleurstelling dat deze man moest worden vermoord. Laat ik dat met nadruk erbij zeggen. Vermoord. Dan word ik altijd min of meer een mate ontroerd. Zonder dat we zo'n figuur in de Zaanstreek na de oorlog hebben moeten missen. We'll be right back.
In Wormerveer leidden twee aanslagen in oktober 1944 tot een drama dat veel mensen raakt, onder meer de familie Hofland. Een monument aan de Zaanweg in Wormerveer herinnert vijf mensen die uit wraak zijn gefusilleerd nadat het verzet een foute politieman en een verrader had neergeschoten. Een van de mensen op het monument is Dirk Hofland uit Wormerveer, geboren in Krommenie. Eigenlijk had ook zijn zoon Toffie op dit monument moeten staan, want de Duitsers waren naar hem op zoek. Wim Blank maakte het van dichtbij mee. Ja, dat doet me erg veel. Toffie kende ik erg goed en Dirk Hofland ook. En dat verhaal vind ik vreselijk, dat de vrouw moet, de moeder moet kiezen of de zoon of de man gefusilleerd moet worden. Dat is heel erg, ja. Wij kregen een opdracht om de graaf te liquideren, want dat was een verrader. Maar dat mocht ik niet doen, want dat was Wormerveerder. Maar ik had dus die Amsterdammer in huis. En die moest dat dan doen. En Toffie Hofland die had hem geschaduwd. En die heeft toen gewaarschuwd, aan ons gewaarschuwd, dat hij eraan kwam, waar hij zo ongeveer was. Gerben de Graaf fietst op 3 oktober in de ochtend bij de Dronkenbrug, vlakbij het Marktplein in Wormerveer. En toen ben ik dus voor gaan rijden en kleine Jan die heeft hem toen neergeschoten. Ik heb dat niet gezien, alleen maar schot gehoord natuurlijk, want ik heb hard doorgereden. En toen is hij in het ziekenhuis terechtgekomen, die de Graaf, en toen leefde hij nog. Toen schijnt hij dus de naam van Toffie Hofland genoemd te hebben, want die had hem geschaduwd, dus waarschijnlijk kon hij die ook gezien hebben. Toffie Hofland, een jongen van begin 20. Hij speelt waterpolo op hoog niveau en veel Wormerveerders kennen hem. Ja, was een handige jongen, Toffie, ja. Ook wel een populair figuur, ja. Na de aanslag op Gerben de Graaf is hij verdachte, maar gek genoeg leidt dat niet tot een arrestatie. Het is 7 oktober, 4 dagen later, als de foute politieagent Bouwens een ronde maakt over de Zaanweg. Hij is SS'er, een van de gemeenste in de streek. De verzetsgroep RVV wil hem neerschieten, maar het overkoepelend verzet vindt dat een slecht plan, want een dag later zou hij overgeplaatst worden naar het Oostfront, waar de Duitsers tegen de Russen vechten. Bovendien weten ze dat de Duitsers wraak zullen nemen als Bouwens wordt geliquideerd. Toch besluit de RVV hem neer te schieten, uit solidariteit met de Russen. Hier, voor de slagerij van Fontijn. Mijn moeder was aan het strijken en opeens hoorde ze pief, paf. Slechts een paar uur later arriveert de Grüne Polizei, een speciale politiedienst met alleen maar Duitsers in dienst. Ze zijn boos en willen wraak. De vader van Agathe Fontijn wordt gearresteerd, want de liquidatie gebeurde voor zijn slagerij. Maar de lokale politie overtuigt de Duitsers dat Fontijn het niet gedaan kan hebben, omdat hij niet in de buurt was. Bovendien is hij als slager belangrijk voor de voedselvoorziening. Maar de Grüne Polizei wil koste wat kost een daad stellen. En dan duikt de naam van Toffie Hofland ineens weer op. Omdat hij betrokken was bij die ene liquidatie, zal hij ook wel met de andere te maken hebben gehad. Zo redeneerde de politie. Toen kwamen dus die moffen kwamen dus op Toffie af, op de moeder van Toffie en de vader. Maar bij een huiszoeking is Toffie niet thuis. En moesten zeggen waar Toffie zat. Als ze niet zei waar Toffie was, dan namen ze de oude mee. Dat mensen hebben moeten kiezen tussen de vader en de zoon. Het is erg, dat is heel erg geweest, ja. Als je na moet gaan dat je moeder moet kiezen tussen je man en je zoon. Ja. Dirk Hofland, de vader van Toffie, wordt meegenomen. De moeder van Toffie staat nu voor een onmogelijke keuze. Haar zoon aangeven, in ruil voor haar man. Maar moeder Hofland weet zeker dat als ze haar zoon aangeeft, ze haar man toch niet terug zal krijgen.
Drie dagen later wordt Dirk Hofland met een groep mannen uit Kampen, Groningen en Amsterdam geëxecuteerd. Iedereen die voorbij loopt moet verplicht kijken. De jongens werden op een rijtje gezet en vijf soldaten die moesten richten dus op die jongen. Daar werden commando's gegeven, richten, werden commando gegeven, vuur. En nou ja, toen zagen we ze vallen. Niet alleen bij de familie Hofland speelt zich een drama af. Ook de anderen die op het monument staan hebben niets met de liquidatie van agent Bouwens en Gerben de Graaf te maken, maar worden toch geëxecuteerd. Het zijn zogeheten todeskandidaten. Eerder opgepakt voor soms kleine vergrijpen en dan wachten ze in een cel tot de Duitsers ze uit wraak neerschieten op een plek waar het verzet een aanslag pleegt. Dirk Hofland, Bene Dijkstra, Jan van der Weert, Jan Goldschmeding en Cornelis Dijksterhuis betaalden hier de prijs voor onze vrijheid.